aanraden? Dit zijn dezelfde prijzen eigenlijk die we behouden. Want als we dat niet doen, gaan de mensen die hier komen toch naar de kruiskade. Oh. Nou, wij zijn er eigenlijk, wij willen er zijn voor de middenstand mensen, voor de mensen met niet zo groot. Kijk, dan zie je dat iedereen best wel duur is. En dat is niet de doelgroep die wij willen aantrekken. Wij willen ons aantrekken mensen die rond de 1400 € per maand moeten leven, die kinderen hebben en die buiten het eten ook nog eens een keer wat leuks doen. Dat vinden wij super belangrijk. Ons vlees is veel voor weinig, maar is elke dag vers. Maar wat nog dadelijk niet op is, gaat weg, morgen weer nieuw. En nog een vraagje, wat eten jullie die varkens bijvoorbeeld, als je weet of zo? Wat eten? Eet die varkens, ja. Die varkens die wij, die krijgen speciale varkensvoer, zeg maar. Oké. Dus, en ze zullen ook wel buiten eten, denk ik, en in de moedel leggen. En, maar dat heet volgens mij varkenspullen. Varkenspullen. Ja. Oké. Ja, Dankjewel.